Ontzettend veel succes namens de organisatie. 5, 4, 3, 2, 1. Daar gaan we! Wat voor materiaal hebben jullie vandaag mee? Qua materiaal hebben we vandaag één boot mee en diverse pakken en jassen, EHBO-tassen, reddingsklossen, van dat soort puur voor het materiaal, voor het reddingsmateriaal. Staan jullie vaker op zulke soort evenementen of doen jullie veel andere dingen? We hebben in Leeuwarden hebben we ook nog de Survival Run, daar staan we ook elk jaar. Sinterklaasintocht, nieuwjaarsduik. Diverse andere waterevenementen, grote starten, Elfstedentocht starten en dat soort dingen toch ook. Volle mensen hier, Joort, hè? Ja, net Leeuwen, hoor. Ik denk, aan deelnemers wie er een liedje toos, maar aan bezoekers is wat heen en hier. Ja, ik ben gewoon duizenden. Ja, hoe vol ik weet het niet. Ik hoef ze geloof net de taal, maar het is gewoon grandioos. En net alleen hier, maar op het hele parcours, hè. Ja, geweldig. Op naar de Tolde Survivor, maar. Ik ben er wist van dat die takken meer hoort worden zelf, want als het juist mij een stuk enthousiasme bij de organisatie wat erin zit, ja, die wilde het weer missen. En wie wil denk dat we missen? De Survival Run, hoe wie er nou? Jongen, dit is wel pittig. Ja, hè? Ja, dit voelt net daar. Ja, er is echt wel een goede conditie voor nodig om dit te voltooien. Absoluut, ja. Want ik zal je eerlijk vertellen, ik heb wel een peerhoerslaan, hè. Net, ik heb de meesten wel dien, maar als je in die touwen klimmen moest, dat is net het was. Ja, mijn jelm, ze zijn blauw en reet en dit doe je toch net voor jullie allemaal. Ja, ik vond het superleuk, hè. Hoe zorg je hem nou weer waarom op deze dag? Valt mij weer een heel groot succes. We hadden echt een geweldige dag, hoor. 150 deelnemers, bijna een ongeluk gebeurd. Een beetje een keer vallen binnen, maar geen noemenswaardige incident. Super. Hoeveel taskagers binnen er hier ongeveer geweest? Ik schat toch, wat ik links en jetten, dat er een treitoer taskagers zijn. Die prachtig mooi waren om eruit te doen en de meeste comeback in grote getallen wel. Super. Maar dit hier dus 950 deelnemers. Valt hier hoe het hoort? Wij zullen eerst evalueren hoe het nog gang is, als het bij veilig vooraan is. En dan proberen we naar volgend hier oer 1000 heen. Het is wel mooi weer, maar alleen nog als het kan. Als het net kan net, dan houdt alles op. Heb je nog ideeën van volgend hier, aanpassingen, verbeteringen?
We hebben dit hier een heel soort hindernissen houden verbreden. We hebben normaal 4 touwen heen, daar hangt nu al 6 of 8. Er zijn wel grenzen natuurlijk, hè? Maar we hebben begrepen dat je toch een paar knelpuntjes wint, met name bij de recreanten, net bij de wedstrijdrenners. Nou, daar gaan we nog helemaal werkje nog even, dat die wedstrijdrenners er nog beter trainen komen, maar dat ik de recreanten wat sneller terugstromen kennen. Dus sommige hindernissen zullen misschien niet 10 fout, maar ik neem maar wat geks. Hè? Vooral de hele drege hindernissen, dat er extra mogelijkheid is dat ze er terug kennen. Maar volgend jaar de 12e 500, dat is voor zeker dus. De 12e zeker, en de 3e en de 4e en de 5e, dat komt echt. Ja. Nou, super. Ja, maar dit is... wij zijn begonnen met een 1224 deelnemers de eerste keer. En nu zitten we op 950. Het groeit, wordt steeds populairder. En ja, als we elke keer zo mooi waren, dan wordt het alleen maar beter natuurlijk.